Oost-Duitsland, de DDR. Het land bestaat niet meer, maar de herinnering eraan wel. Hoe was het om in Oost-Duitsland op te groeien? Welkom, kom verder. Mijn naam is Friso de Zeeuw. Ik ben de oprichter van dit kleine museum, wat over de voormalige DDR gaat. En ik was in 1985 voor het eerst in Berlijn. En ik vond dat dermate fascinerend en bijzonder dat toen eigenlijk een vonk is overgegaan. Daar reden die trabantjes met 2-takt en de bijbehorende uitlaatgassen, nou, de bijbehorende geur. Het was in de winter, dus je had ook nog die bruinkoolgeur, een beetje zoetig. Dus het was een vorm van totaalbeleving. Ja, en als je ook nog politiek geïnteresseerd bent, kwamen die dingen samen. En op enig moment, en dat is dus 25 jaar geleden, was het zoveel dat je zegt of we stoppen ermee, of we starten toch iets van een klein museum. Ik geef eigenlijk meer om spulletjes dan om mensen, moet ik bekennen. Maar, laten we zeggen, living history. Dat mensen erover vertellen, dat we beelden kunnen laten zien. En daarom doen we dan themadag. Wat brengt u hier vandaag? Ik geef Duits. En ik vind het leuk om me wat te verdiepen, wat meer in de DDR. Weet je, ik wist er helemaal niks van. Ik dacht van, als toerist word je overal weg van gehouden. Ik ben eigenlijk gewoon in de hoedanigheid van docent Duits. Ik vind het super interessant, de geschiedenis van Duitsland en zeker ook natuurlijk de DDR erbij, dus vandaar. Waar ik eerst aan denk is het feit dat mensen heel erg werden bespioneerd. Dus maar het niet vrij zijn. En als ik wel eens een keer een lastige politieke vraag stelde, dan schakelde de ander altijd meteen over op iets anders of liep weg. Ik dacht, goh, wat onbeleefd, of hij zal het wel niet weten. Maar het was gewoon angst. Ik weet nog dat we toen die grenscontroles vond ik best wel heel spannend. Maar ik merkte dat aan die andere kant van de grens ook hele gewone mensen woonden en er zijn vriendschappen ontstaan. Ik ben Ulrike Nagel en nog 10 jaar lang opgegroeid in voormalig Oost-Duitsland. Hoe was het om daarop te groeien? Leuk. Het was Oost-Duitsland, maar het was hartstikke leuk. Ik heb er eigenlijk vooral als kind hele leuke herinneringen aan. Het was heel erg onbezorgd, we konden ook vrij reizen. We gingen bijvoorbeeld met de tram vanaf daar geregeld naar een heel groot zwembad. En dat was met de tram echt een half uur door de hele stad. En dat deden we toen we 8 waren. Nou, dat zie ik een Nederlandse ouder niet snel doen. Een trosje kinderen van 8 alleen naar het zwembad laten gaan. Maar dat deden wij geregeld. Ja, en dat kon ook allemaal. En ik was ook heel erg geïntegreerd op school en op de kleuterschool. En daar kwam natuurlijk die socialistische opvoeding om de hoek kijken. Want niet alleen ouders hadden natuurlijk ook een opvoedkundige taak. Maar ook de staat had een opvoedkundige taak. En dat is ook wat me heel erg is bijgebleven. Je gaat natuurlijk bij een pionierorganisatie. Het is een soort padvinders, maar dan zonder het buitenspelen. Een halsdoekje om, eerst een blauwe, dan een rode. En je wordt in die wetenschap dat er al is, groei je al op. Als je jouw kind niet naar de jeugdbeweging, de FDJ, de Vrije Duitse Jugend, stuurde, dan krijg je ook een kruisje achter je naam. En dat betekent vaak geen promotie op het werk. En voor de kinderen werd de weg naar hoger onderwijs daarmee afgesloten. Ja, dan bedenk je je wel even, doe ik dat of blijf ik principieel of doe ik dat toch maar voor het welzijn van mijn gezin? Ja, je leerde dus heel veel dingen over de socialistische helden, over de Russen zijn onze vrienden. We hadden ook natuurlijk Russisch als eerste vreemde taal. Dus dat allemaal die kant op georiënteerd was, dat was voor ons normaal. En alle liedjes die je leerde op school hadden altijd te maken met het socialisme en met het verheerlijken van het eigen land. Dus er werd wel veel waarde gehecht aan presteren en heel goed presteren. En tijdens dat presteren ook nog eens de beste socialist zijn. En dan had je wedstrijden met Russisch of wedstrijden met wiskunde.
En zo'n Russische Olympiade, zo heette dat, dat heb ik ook wel eens gewonnen. Dus dan heb je die eer behalen en dingen winnen en daar dan een oorkonde voor krijgen. Of zo'n kleine Abzeichen, ik weet helemaal niet hoe dat heet, zo'n speldje. Daar was ik wel vatbaar voor. Er zijn veel kinderen vatbaar voor. Communistische staten die grossieren in het uitdelen van prijzen en onderscheidingen. Het hoofdmotief van die onderscheidingen was enerzijds de erkenning van de verdiensten van de mens ten behoeve van de socialistische maatschappij. En aan de andere kant het ook, laten we zeggen, afhankelijk maken van mensen aan die maatschappij. Dus het had een tweezijdige betekenis. Ja, dat socialistische systeem zoals zij het bedachten werkt uiteindelijk niet, omdat het ook met heel veel repressie gepaard ging. Mensen hadden geen vrijheid, ook geen vrijheid van geest. En het was natuurlijk zo dat iedereen vol overtuigd moest zijn van dit systeem. En als je daar niet vol overtuigd van was, dan had je toch echt een probleem. Dus als je je verzette bijvoorbeeld om het militair in te gaan, dat brachten ze dan als, ja, wij houden ons land, we hebben het militair nodig om vrede te bewaren. Terwijl in de realiteit was het leger nodig om de mensen binnen te houden. Steeds meer mensen, al van begin af aan van de DDR, verzetten mensen zich tegen dat systeem. In de jaren 50 liepen al heel veel mensen weg. Daarom is de muur gebouwd. Maar mijn overgrootoma geloofde dat de muur om een andere reden was gebouwd. Want dat werd dan als propaganda verteld. Ja, het is om ons te beschermen. En de West-Duitsers kopen anders al onze goedkope waren op. Dat was aan mijn overgrootoma verteld en die geloofde dat. Dat heb ik ooit als 25-jarige nog wel een keer de vraag aan haar gesteld. Toen dacht ik, nou ja, ik ga haar niet van het tegendeel overtuigen. Dus toen was ze al 90. Maar dat waren natuurlijk onzinverhalen. De demonstraties bij de Nicolaikerk trokken iedere maandag meer bezoekers. In september greep de geheime dienst, de Stasi, hard in. Voor het oog van de westerse camera's. En een volgend belangrijk moment, bij iedereen bekend, is een persconferentie van het Politbureau op 9 november 1989. Waarbij werd aangegeven door de woordvoerder van het Politbureau, Günter Schabowski, geen aparte vergunning meer nodig was voor Oost-Duitse burgers om naar het westen te gaan. Dat tritt nach meiner Kenntnis is dat sofort. Unverzüglich. En daarmee was de ban gebroken en eigenlijk de val van de muur een feit. Hallo! Hallo! Wir sind endlich mal am Westen! Ich kann es doch nicht fassen. Oh, 30 Jahre! Auf jeden Fall! Ich kann es nicht glauben, dass ich wirklich hier stehe. Seit Jahren, seit vielen Jahren stand man immer da drüben und fühlte sich so unglücklich, weil andere gehen durften und man selber nicht. Und plötzlich ist die Grenze offen und man darf rübergehen. Das ist ein Gefühl, man kann es nicht beschreiben. Ich glaube es einfach noch nicht. Und Sie machen jetzt? Leben. Einfach leben. Ja, de vraag is natuurlijk, kan je wel een themamiddag wijden aan een dictatuur? En daar zit wel dat dubbele in van een verwerpelijk regime, vonden de meeste mensen. En sommigen hebben daar natuurlijk echt veel last van gehad. Maar aan de andere kant hebben de meesten daar toch wel een prettig leven gehad. Ondanks het regime en niet dankzij. Een DDR-themadag, toen ik dat vorig jaar aan mijn moeder vertelde, van ik ga nu naar een DDR-themadag, dan gaat ze heel hard lachen. Zegt ze, wat? Hoezo zijn er zoveel mensen die daar naartoe willen? Ik zeg, nou, mensen vinden dat toch blijkbaar interessant. Ja, maar dat is juist dubieus. Er zijn ook wel mensen die er naar terugkijken. Vandaag waren ook sprekers die zeggen dat ze gewoon een hele leuke jeugd hadden gehad in de DDR. En ik vind het ook mooi dat op zo'n avond als deze of zo'n middag dat we ook meer ingaan op de mooie kant van de DDR. Een heel genuanceerd beeld krijgen in plaats van het hele stereotype beeld dat het een dictatuur zou zijn geweest. Dus dat vind ik interessant. Ja, natuurlijk, dat is ook wel een beetje raar. Maar ik denk ook niet dat het gaat niet echt om het regime zelf, denk ik meer. Het gaat meer om het leven van de mensen toen en hoe dat daar was. En dat het ook zo anders is dan je eigenlijk gewend bent. En ik denk dat dat het voor mij vooral is. We
Du schreibst mir keine Worte vor. Lass mein Wil jij andere tijden helpen verbeteren? Vul dan de vragenlijst in.